Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Joet, nog een uur te volgen via radio, televisie en internet. Inderdaad, Noorderwien live, het muzikale dwarsplein. Wat we beginnen maar even met boeten voor de mensen die naar de radio aan hebben. Wat is prachtig waar je zitten vast zelf weg te genieten. En mensen die er beeld bij hebben via de app, via internet of via de televisie. We gaan aan naar binnen. Hebben we nog een heel feestelijk koer. Ik je vertellen met Angie Taylor uit Duitsland. Anne Veenstra band, geweldig leuke band uit Friesland. Maar ik ben eerst even met de heren die hier bij mij boeten zitten. Dit zit wel lekker in, dat simmerstoeltje, of niet? Heerlijk, ja. Het is prachtig mooi waar. Echt. Genieten. Stel je hem zelf eerst even voor. Ik ben Arjen de Groot van David & Dutchman. Ja, en doe? Ik ben Dirk Visser van David & Dutchman. Ja, goed. Je bent een band. We draaien aan zijn nieuwe clip. Hoe nij is hij trouwens? Hij is uitgebracht 1 april. Dus ja, wel, redelijk recent. Ja. Ik zeg je Facebookpagina. Je bent inmiddels ook toch sommige radiostations wat oppakt. Geef maar goed met hem. Ja, zeker. Ik ben niks te klagen. Dat is een beetje de bedoeling van de clip. Iets meer bekendheid krijgen. Ik moet een Friesland. Hoe lang besteed je hem nou eigenlijk? Poeh. In de huidige bezetting iets van 2,5 jaar misschien, nou? 2. Maar daarvoor om de drummer. We willen iets van zoals je bezig of zo. Hazen omkritten, hè? Kom je hem bij? Ja, klopt. Ja. Goed, clip. Zit daar nog verder een verhaal achter? Komt er 4 minuten voor eerst deze clip maar even? Het is nou eerst deze clip om eens naar gloed wat hij heeft te litten. En we willen nou einde van het jaar wil we een EP uitbrengen. En dan ben we nou druk voor ons schreeuwen. En dan de studio in? Ja, dat ik nog. Ja, mooie dingen. Het hoort dan hier. Ik ga hem even zien op Hazen. Wanneer weet ik op sale weer dat, hè? Ja, op sale weer dat, maar die grote boten. Moet ik er het podium mee? Ja, weer wel mooi, hè? Ja, dat weer mooi, zeker. Ja. Komt er via nog wat festivals, jongen? Ja, we Simmerfest en Farmfest en de visserijdagen in Haas natuurlijk. Trouw elke keer. Dus ja, er komt heel wat onder. Proto trouwens in Haas op dit stuit. Ja, zeker. Het gaat wel mooi daar. Ja. Goed jongen, druk mij naar je nummers dus. Even hoe de clip geef aan, ik even spelen. Bij hem die opname? In onze repetitieruimte. Want wij hebben helemaal geen yield. Want ja, zoals de meeste bands. De meeste bands hebben helemaal geen yield, want het smiet helemaal niks op, dat hele muziek. Nee, maar dat... Ja, een hoop lol, hè? Het is echt verschrikkelijk. En leuke famkes, toch? Of niet? Ja, zeker. Nee, de buurvrouw van Dirk, die opleiding doet daarin, die heeft dat virus in elkaar geflanst. En ja, het is gewoon heel leuk gong. En het wie een beetje improviseren de hele tijd. En uiteindelijk is het helemaal goed gekomen. Dus het is gewoon, ja, een wel grappig proces uiteindelijk. David & Dutchman, hoe ben je alweer onder die naam kwam? Nou, dat wie is vorige drummer, David, uit Engeland. Die is er nou weer heen, maar ja, we moesten toch wat, dus denken we dan broek weer naar die namen. Ik kijk, een Duitse band met zo'n mooie namen, hè? Herr Müller en zijn chauffeur. Maar ik vind dat hij blijft wel hingen. Ja, een beetje de bedoeling van zijn naam, hè? Ja. Dit weekend nog plannen of net? Ja, we zullen morgen naar de Westerijn op USA Day. In Badhuis. Ja. En daar maar we morgen naar spelen. Nou, daar gaan we ook nog wat doen, want de organisatie zit in de studio. Dus dus we hebben nog even reclame voor mij. Jongens, David & Dutchman. En natuurlijk Facebook, pagina's, oren wordt te vinden. Ja, www.davidandthedutchman.com. En daar hebben we hem troffen naar alle social media. En Spotify ben ik op, iTunes. Die had er al hierbij, hè? Gewoon googlen en dan komt het goed. En dan kom je met die clipje in. Die draaien we haast. Maar ik neem eerst de cameraman weer even mee naar binnen. Jongens, dankjewel. Succes, David & Dutchman. Dan moet ik even naar de Hagen heen hier. Die wat auto's parkeert. Gert, rest het op, hè? Ja, zeker. Mooi man, goed zo. Nou, dan rennen wij weer naar de studio. We beginnen die clip aan even draaien aan van David & Dutchman. Maar ik moet eerst mijn traditionele handclap even. Dat dokkelt niet mee, Martijn. Maar ik doe aan. En daar zit Martijn al in de gong. En dan Azes terug natuurlijk met de Anne Veenstra band. En Angie Taylor. Martijn? Ja, hey! Meteen sfeer! Clip! David & Dutchman! I walked on by and heard this conversation.
an intervention. The voice thought, yeah, well, I don't believe it. What you saying now, well, it's clearly bullshit. Everybody lies, it's a human way. Go, but I want your body, so I'll give it a whirl. Darling, I don't lie. I thought he was a liar. I am what she's having. I will get higher when I get so numb. Set me on fire to be so deluded like a bird on a wire. Kom op, Jorrit. Lekker nummer en een geweldig leuke clip trouwens. Show hem vooral in op YouTube. David and the Dutchman. En we brengen hem even naar de afdeling Clipkart TV. Hier, collega Herman Sielstra. En ik beloof je hem dat hij vaak op televisie te zien werden zal. Het is wel lekker bandjes, hè, David and the Dutchman. Toen die clip te sham, maar dat ziet er echt heel goed uit. Ja, En mooi weer, hè? in een repetitie rond, dus zij zei het toch niet. Ja, nou, zoals net zit dat dit een low budget clip is. Nee, zeker niet. Integendeel. Echt knap dien. Leuke en een mooie, ja, goede sound.